Zo, goedemiddag volgers, Sranan. Goedenavond voor allemaal volgers vanuit het buitenland. Let we try again. Let we try again. Ik hoop dat ze niet mee gaan wippen vanuit mijn live. Ja, want de waarheid is soms hard. En alles wat ik naar voren breng is fake news. Ook op een aantal pages. Want ik wil niet pot alles aan op mijn page. Want anders dadelijk de mijn blokka pages helemaal. Ik van de man tap een aantal pages voor mij. Maar geen nood. De man deed, dus we gaan door. Ik wil iedereen bedanken die mij echt die warme apps morgen sturen, die brassas, voor die ondersteuning. Van meneer naam gezien gaat u door. Hey, many thanks, lobby, lobby, lobby. Nationaal, internationaal. Zeker weten van een aantal volgers die ook een hart hebben voor Suriname. Ach, u hebt het gezien. De natuur doet zijn werk een beetje traag. Maar aan nature, ik doe een roko. En ik had dit al lang verwacht. Alleen had ik het een aantal keren gevraagd. Van NPS. Ga je voor je eigen? Of ga je voor de natie? Of ga je voor Sranan? Vandaag kreeg ik zeker een aantal apps. Vooral van de kritische volgers van mij. Dat ik mijn naam kon zien. Asan Sebe Taki. Ik Sanono de live. Ik had druk. Ik heb het later gekeken. Maar goed. NPS. In moppen uit de coalitie. Maar je nog denk ik dat met dan volg je. Nou een aantal pakiras zal volg je. Want jullie hebben ook grote fouten gemaakt. Ik hoop dat ik ga volg. Dat ik op de waarheid. En vooral een voorzitter van NPS. NPS voorzitter. Hoe mag je raak naar tapu. Je nog denk ik. Door een bepaalde druk. Dat je moppen. Uit de coalitie. Maar ik heb de agenda voor op Chinsok Bado. Ik otan volg je. Vooral je. Na een aantal man voor in NPS. De bewegingen. Ik otan volg je. Era? Want als er druk nog bij komt. Dan. Om eigen belang. Dat je botang. Maar je ziet dat hier. Als druk komt. Vooruit aan NPS. De arme gelederen. Bij 400. En 10, 15.000 kan ik 9 doesusma, 10 doesusma, 20 doesusma. Zij geniet van Onipatu. En de chaprahas die daar meedoen. Toch? Vooral die van de M weer bezig. Die gasten zijn weer bezig. Hey. Zomaar we kletstap misan jong. Maar goed, we gaan verder. De man tappen, dan weten jullie dat. Dus NPS, ik hoop dat ik keuze zij doe. Je informeer Sranan aan natie. Leg van Patricia Etnel. Probeer voor de waarheid wat aan te lezen. En daarom ook is een ondersteuning voor losma. Dus om diplomatisch te blijven soms. Vooral als je een partij hebt die programma's wil uitvoeren tot vernietiging van deze natie en splitsing wil brengen tussen wij leuke Surinamers, wij Sranan, dan moeten we voorzichtig zijn. Ik praat al bijna een jaar, zeg bedanken jullie. Maar goed, de tijd was nog niet rijp. Want we een aantal tori voor ons bezitten. Ja toch? Mensen komen van NPS op bewegingsrecht gaan verkiezing. Want we een aantal dingen ze hebben zeer vuile handen ook bij de NPS. Samen hand- en spandiensten met een aantal VAP'ers. Ik ken ze.
Daarom is les uno toch. Wat trasani? Ah, jongen yogi. Yogi. Mahendra yogi. Ishi sana karma. You pichi Patricia Etnel. Tak ja als coalitie moeten ze Patricia Etnel. Ja, de takang asma. Wat ano kang. Wat hoeveel pay. We furo. We laptop. We aantal ding. Niet die goede VAP'ers hoor. Want ik heb een aantal bij me nu. VAP'ers, ik heb een aantal bij me nu. De voorwang voor VAP. En Yogi, you know waf de man. Je bent gewoon een logo dief. Je bent gewoon een logo dief. Dat je tijd dat ja, Patricia Etnel moeten ze bespreken wel. Ik is een contant. No een rekening. NPS no Jimoro. You saka you. Omdat you, Yogi, you heb 3 versie. En de massa stemt je you. Want you tak je make propaganda tap smato. Mi persoonlijk om make propaganda na Saramaka. En mine gwani keri, mijn mama gwani keri om you. Want you nou een sluipend dief. You nou een crimineel voor groot op hoog niveau. Sas makande no sabi. Dat je ko taki Patricia Etnel dit. Patricia Etnel dat. Dat buiten een microfoon zeg je taki. En sa me jere. You denk dat kan beluk ete. No tori mi wa jere. Voor NPS voorzitter DC. Want hij is ook geen cookie. Jere. Dus Yogi. Mi wa shiyu mofo no. Wat tanga no in een game uit wat ete. Van deze. Sa dit op leeftijd. Want in een ko-opgedaan. Jongwaan voor VAP. De gestudeerde. Je toch bachelor en master. Sa dit op VAP. En de aantal waar hij stuka ete. En die geen crimineel zijn als jou. En die zijn geen gronddief als jou. Dat je contact over Etnel. In opie 88 TV tegen mij. Ja? Je moest op je 88 TV tegen mij. Mo kleed je uit. Helemaal. Ja? Alle de grond aanvragen. Zij doet op de ching. De nek. Naar de neef. Naar de stekte. Zij meki. Je was bijna 620 stektingen. Mensen. Fake news hè. Yogi wa bijna 900 of 600 stektingen wang. Yogi opi mofo na ami. Opa yo mofo. Dat je taki. Tak je gaat en die keri. Dus ik ben aan furi saramaka grong. You fur ome grona saramaka. You tek ome potisma grona saramaka. You tek gron sa mus be de score mus be bouw na saramaka. You tek gron pe gezondheidszorg mus be bouw na saramaka. You tek gron voor saramaka. Pe onderzoekstation mus kom. Onderzoek. You tek ala de gron dat die. Omdat hij denkt dat bewijs door dit op je nee. Maar we weten wie je gebruikt. Ja, herstam. Bon voor je mipuru. Naar je familie mipuru. Ai, baya. Ze zijn bezig. Goed. Ja toch? Dus Yogi. You go for termi tante. Zij liba saramaka. Tak minele. Of mele. Mijn geval. Na fake news met Chakong. Ik heb alles aan na fake news toch? Trawiki. Mopot. Isi me bongbong wa atas. Trawiki mopot na pi papira.
Fa une tek grong. Mi hoop dat kwam regering kom. Draai aladex rommel. Zou we doen naar ABOP. Want ineens je naar ABOP. Want je gaat ze ondersteunen. Zogenaamd met die 3 agendas van je bij de ABOP. Ja toch? Want kan je bijna kan strip naar minister maar voor daar. Je hebt bijna naar grote minister. Wat dat je ook gedaan. Met alle ministers. Alleen voor je eigen belang. Op je biggie back, sorry. Op je. Yogi, op je me voor. Want misal tak hete we zoeken samen nam tapu. Op je me voor. Isabi toch? So, hey, des massa stemt up yogi jong. Sa, une lazy no? Una yeye no? Of une begrijp. Tak aan mij manipuleer uno. Aan mij gebruik uno. En toen jullie gaan zomaar. Nadat je toen chutia bate. Yogi ke stem करके ना देखे तू लोग कैसे धरे है स्टैंडा ना जाने है योगी सबको के योगी को स्टैम करे है तू लोग के आंखी कहाँ है तू लोग के आंखी ना है अब तू लोग दोनों योगी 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 और ऐसे यहाँ गार मारे तू लोग के स्टैंडा तू लोग के गार मारे है ना देखे क्या करे निकेरिया में दूसरे आदमी के खेत उले हुए हैं मने तू लोग चुपचाप रहे तू लोग कुछ ना बोले nou met mij tak lauw sa boy mensen wat maar zo vertel je nou hè daar hebben enig grappenmaker ook Abab komt het dan Abab laat me zeggen Abappers want die Abappers zijn zelf moe van hun voorzitter die Abappers zelfs zeggen aan mij, ach, die Ronnie, die is, als je Abab ziet, is het Ronnie. Hij bepaalt alles en het is waar. Het is ook gebleken, Ronnie Brunswijk, op de vergadering, want daarop wilde ik komen. Maar Ronnie, ik kan vertellen aan volk, want die legt uit, dat hij met de regering, want die hoort naar tere, je wil leggen aan volk uit. If naar links je gaat naar tere, if naar rechts je gaat naar tere, suma de naar je tere. Samsa. Sommige had je niet horen tere. Hij hoort je foto. Of hij hoort je pakabellen. Ik zei toch hij hoort niet bere. Ai, sommige had je is achter me hoor. Hoor tere hoor. Links, rechts. Links, rechts. Na tere dat je hoort van kou. Ronnie Brunswijk. Na tere. Ronnie Brunswijk. Je moest go tegen je volk. If you had a stekker. Ja toch? Je moet had a stekker. Dan tegen me. En ik tegen volk. Je tegen Sranan. Dat je haar stekker. A president disi. Santoki. Eisroto. A heel top voor Abab Eisroto. Dat je tegen volk. Je tegen volk toe. If me haar stekker. Dat alle de massa furu in Abab. Ama Eisroto de helft. Wala mala in a top. Santoki Eisroto nu. Dat is tegen volk. In een tegen volk, ja, dat de minister ook weer, you no lop a nazi, you no lop a wisranam, dat je kari. Tak jere no, sama kasembe, waki, ukwami bakao, ja toch? Maar dat je afro den, you buako den, I choba den, dat je kade sama kasembe kombakae. Dat je broko a hesma sebe ka prinses Diana Poki. Dat je broko dat ineens omdat ze zegt i cacao i chocolade ba want a mar chocolade you shika ba dat ineens je kar kom
Ala de sama kasembe. Uyeno, sama kalio, ukwami ba. Hai mo setu ba. Ha? No spam. Yeah. Mo setu bubung kong. Ala de liba. Haar stekker. Ronnie Brunswijk, haar stekker. Met dagje uit. VAP-DC president. Hij schroot tot de helft voor Abo. Yoshi omen tori VAP opoti adorosi. Daarom in een haar stekker. Dat in tijga volk. In een gewa biggie show. Na een praat money dape. Dape je dochter uit rawa herbaar. Schaamteloos. You, na je ching, na je familie. Jij bent niet voor die natie. Tamara mo mekwa mango life. Meka ma isa mine chasma ko in mi life. Ma ama begi mi, ama tegi mi. Tak monta boss. Mi wa tega man saye du junu. Tamara mo teke op da mo potet op mi Facebook. Era? Da yo shi for you en affronto desmasa gers you. In a look ege mansa look of you. In a look de mansa understand you. Da ineens jouw kar allemaal kom. Want je cacao ba. Je chocolade mars ba. Dan nou je suku hoop. Je suku blo. Je suku lucht. Ano demoro. Tang. Give me pat. Tana VAP. Enough harastekker. Want inogo man harastekker. Want je cacao. Je cacao. Me tell you dati. Dat je kon horen poti volk voor de gek. Ja, ik heb mijn jaardag op Rangula. Mijn vierde, mi dena Rangula weg toch. Mi dit was de mofina want toch. So, you denk a volk lauw? You denk na so you a baya volk baka? Ronnie Brunswijk? A so you a baya volk? So boom kopu? Taiga volk om een belasting je pai. Taiga volk om een go to je puro en zij vernietigd in het binnenland. Ik taiga volk toe om een commissie je kiezen. Ik taiga volk toe dat hier no me hij zet mijn familie kom, me zet mijn king, is op Ghana denk gedachte, Afrikaan koning gedachte, dat je zit hier. Je zet je eigen volk kom. Want je want trouwens een soort gado in een heel geheel. Toch voor een bepaalde stam. Dat je kan samen kan zijn. Je kan niet samen kan moeien. Je go begi. Dat trouwens aan je. Of zijn ruiker. Ja, de VVD gaat in die partij komen ondersteunen. En je ziet dat allemaal van je. Baka de, mi wa actie de smayon. Nou, baka de sotsma die zwe wakayon. Desmasa na principe in politiek. Desmasa voer in politiek ba. Ineens, als we kon dans lambada. Yeah, me kwa baka oso, me kwa baka oso. Loni me kwa baka oso. Yeah, michali alo, ikon micha kwa baka oso. Hey, una yeye no. Me lur wa tu sa ugo pe baka. De wansa na principe. Me lur unu. Yo shifa mo nya unu. Era? Want uno wanyama pina fa volk. Ja toch? Want i want tan furu ete. U want tan yang ete. U want tan abigilibi ete. U want a feife salaris ete. Uno, dus ting oto, mamus wakale kwako, datuan ete no? Datuan ete. Mensen, motegunu. En mekar alas makong. 17 Februari. Da anop pakito. Anop go mek politik. U go ala mala lek Sranan dape. Wala mala mus go. Ma anop politik. Naf opa druk ja president. Laat hij een nieuwe verkiezing uitschrijven. Want het gaat niet goed aflopen. Ik praat al bijna 2 jaar lang dat het fout gaat gaan.